Neffens de wet natuurbescherming moeten je bewijzen dat mensen met opzetzin de natuur versteuren. Of het met gevolgen heeft van heel soort vogels of beesten. Daarmee valt in de praktijk net te werken, zo bevestigt Rijkswaterstaat schriftelijk. Zij coördineren de handhaving. Nou is handhaving meer als het schreeuwen van boetes alleenig, maar De handhavers vinden dat als ze blaffen moeten, maat zich bieten kennen. En daar hebben ze natuurlijk helemaal gelijk om. Likwijls ik en de provincie gaan net over de wet. Dat is een zaak die te onder Haag loopt. Ik ben reden om daar naar te zien. Aan de andere kant, ik zonder de wet onder te passen, kan je mijn afspraken, coördinatie, mogelijk dealen. Ik al winst boeken, denk ik. Maar is het zo dat we misschien aan vinden dat de wet op dit punt net helder of goed genoeg is of net effectief genoeg is, ja, dan moeten we daar natuurlijk bezieken om daar in Den Haag verordening op te krijgen. het is benamen de zogenoemde Waddenunit van het ministerie van Landbouw en Natuur dat het meeste handhavingswerk verzet. Dat is de boswachters van de zee nou regelmatig net rond te krijgen om dat werk goed te doen, is zuiver een publiek geheim op het waard. Het probleem wat zich voordoet is eigenlijk tweeledig. Enerzijds is het juridische kader waarbinnen zij moeten handelen en optreden, dat is niet goed. Er zijn verschillende soorten wetten die ze kunnen gebruiken, die lopen door elkaar, maar ze hebben niet de bevoegdheden voor al die wetten. En het andere is de tijd, de capaciteit die ze hebben. Ze hebben te weinig schepen, te weinig personeel met elkaar. Dus ook de capaciteit zou uitgebreid moeten worden, want op deze manier kun je gewoon niet fatsoenlijk handhaven.